De komende dagen horen wij dat wisselvallige waar betiden wie het waar, maar in het weekend lijkt het toch aardig droog te worden en dan kunnen we de marginalen wel even op uit. En dat op eerste en tweede kriesdag. Maar daar kom ik zo op waarom. Ik begin met het waar van joen en vannacht. Joen nog altijd een bewolking, vannacht bewolking, ruim, lichte ruim en letter vannacht ruimt het zelfs even stevig. En de temperaturen vannacht zijn 4 graden, de hegere temperaturen op de eiland. En de wind, ja, die zie ik toch weer het zuidwesten en het westen op. En die zal matig en vrij krachtig wezen, betekent krachtig in het kustenwaardgebied. En letter vannacht komt hij dan niet uit het westen mooi. Morgendag, in de maandtijd, ruim en lichte ruim. In de middag, droge perioden. Maar de zon komt er net aan te pas en de temperaturen, ik denk dat we morgen uitkomen zomaar bij de 9 graden hinnen. En dat is natuurlijk mild voor deze tijd van het jaar. En de wind, ja, die zal matig en vrij krachtig wezen, komt uit westelijke richtingen en het zuidwesten. En dan zetten we even terug naar de orendagen. Ik zei het al, het weekend staat haast al weer voor de door. Wel op vrijdag een dag met bewolking, maar ruim en een temperatuur om bij de 9 of 10 graden heen. Warmte volop. Dan sneeuwen, 8 graden. De zinnen er even bij, we kunnen er even op uit. En dan eerste kriesdag, ik sta 8 graden, alleen is dan weer hier en daar bewolkt. Maar ik denk dat tweede kriesdag, de zinnen weer omjouwt. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.